Cambuur begon goed in Os, want de eerste onvallen in de eerste kansen wienen wel degelijk van de Ljouters. Dit is hier de verzels iemand van Mark de Vries. Maar de lange spits van Cambuur kopt oer. Os kwam er zo nauw en dan wat uit, maar echte grote kansen smeert dat net op. Hier is keeper Robert de Loeke vrij simpel baas voor de inzet van Nedermans. Maar die komt wel letter nog een keertje in. Dan de onval van Cambuur, die is prachtig. Maar Martijn Barto op onjan van Mark de Vries. Hij kent terug. Gaat naar de achterlijne. Vindt dan de Leeuw. De Leeuw vindt Van der Heijden. Dat wordt blokt en daar zit hij dan toch op het goede plak. Mark de Vries. En hij zet Cambuur in de 10e minuut op een 1-0 vastsprong. En dat wie op dat tijd verzinnen. Je gaat Barto er nog eens een keer van terug. Dit Kapralik ooit nog eens een keer voor Cambuur spelen in Steen. Die het echt voorbij. Intizar kan hem dan voorzetten. En die bal die breekt correct Sander Van der Heijden net. En dan zakt het alweer wel wat in bij Cambuur. Wordt het alweer wat minder. En dan kan Os weer omkomen in de wedstrijd. Altijd via deze man. Van der Sloot en die vindt Tim Nedermans. En die kan Robert de Loeke simpel passeren. En in de 28e minuut komt Os op Liekense Hichte. Het paasje van der Sloot is zelfs prima. En Nedermans rond goed aan. 1-1. Dan Cambuur weer. Hier maar het balverlies. Kan oppikt worden terug Kapralik. Naar Van der Sloot. Altijd Van der Sloot. En daar is Kapralik. En die vindt op een Nedermans. En die zet in de tweede helft Os op een 2-1 vastsprong. En op Nijs zit het er verdedigend net al te geweldig uit aan de achterkant. Nedermans profiteert en dat er in de thuiswedstrijd bij Cambuur echt al 2 keer. Cambuur komt liksvols erom in de wedstrijd. Hier maar de ingooi van Van der Laan brengt het bij Vosselman. Dan de voorzet van Van der Laan en Martijn Barto. Prima, komt keurig voor Kapralik en tikt hem oerkeeper Richard Arends in. En dan winnen de Ljouters weer in de wedstrijd. Prima doelpunt van Martijn Barto. De Leeuw naar Van der Heijden. Van der Heijden vindt de Leeuw weer. In het strafschopgebied in. Het schot wordt kraken. Het hakbalsje van der Heijden breekt krijgt Van der Laan. En is dit een penalty? Nee, scheidsrechter Van den Heuvel. En dan griept er Jerwal in. De overtreding van Mohamed El Makrini op Van der Sloot. El Makrini hier al geel. Krijgt hier de tweede gele kaart. En hij kan vertrekken. En dan moet Cambuur nog 24 minuten met 10 man verder. De overtreding van El Makrini. Nou, het is een overtreding, maar het acteerwerk van Van der Sloot moet direct wijzen. Dit is de entree van Yassar Takhak. Hij komt in de 64e minuut in het veld voor Mark de Vries. Deze week onlutsen en hij krijgt dus al direct speelminuten. Maar hij kan net voorkomen dat er kansen gecreëerd worden terug Os. Op onjan van der Sloot is het hier groot van. Maar Robert de Loeke redt prima op de inzet van de Ossenaar. Simone dan met het stekpasje op een nij op groot van. En waar is het de Loeke die het onheil voorkomt van Cambuur. En zo bleef het 2-2, maar binnen de grote kansen dus voor Os in deze fase. Van der Heijden dan. Maar de bal op de Leeuw. Maar een beetje makkelijk krijgt de Leeuw de bal weer. En ja, hier er zelfs meer uit Hellimatten. Hij hier meer titels dat er zelfs tocht. Dit is Simone. Weer komt de steekbal op Grootvaam. En dan is hij te Loeken voorbij. En in de 93e minuut weet Grootvaam dan Os op 3-2 te zetten. En dat brengt de Ossenaren de overwinning. En het dompelt Cambuur in een diepe rouw. Maar dit bent jure punten. Diep teleurgesteld en ik schaam me heel erg dat we met 3-2 van met alle respect van FC Os verliezen. Terwijl we wisten wat ons te wachten stond. Een ploeg die heel compact speelt, vechtvoetbal speelt, 90 minuten lang voor elkaar gaat. Daar moesten we ons tegen wapenen en dat hebben we in deze wedstrijd te weinig gedaan. Ik denk dat we morgen wel even zullen gaan praten over wat we nou precies allemaal markeren. Want dit was gewoon echt verschrikkelijk slecht. Is dat een verklaring, Sander? Ik heb wel een idee, maar wat ik zei, daar moeten we morgen. Ik denk dat we daar morgen gewoon met z'n allen even over moeten gaan praten.